Ja, je ziet hem al in beeld. De 4e gouden sambafoon. Vandaag wordt die uitgereikt. In de gemeente Gulpen-Wittem zijn we dus. Maar waar precies? Als je het denkt te weten, kom dan deze kant op. Doe wel voorzichtig met dit weer, want het kan glad zijn. Als je het al denkt te herkennen, meld je hier. Pak die gouden sambafoon en ga er dus vandoor met €1000 vastelovenstegoed. Dat staat op het spel als je de allereerste bent die hier in de gemeente Gulpen-Wittem dus op de juiste locatie is voor die gouden sambafoon. Het is wit op deze plek, dat kan ik wel verklappen, maar dat zie je ook wel op de beelden. Zeker 10 tot 15 centimeter sneeuw hier wel gevallen. En ik ben niet alleen hier vandaag, want zoals bij elke uitreiking van de gouden sambafoon is ook hij van de partij. En je gaat hem nu zien. Twan, de beveiliger, die bewaakt de koffer, de gouden koffer met zijn leven. Want daar zit die waardecheck in, €1000 vastelovenstegoed, als je hier dus de allereerste bent. Misschien, je ziet inmiddels iets meer van de plek, misschien begin je het al langzaam te herkennen. Nou, kom dan snel deze kant op. Doe wel voorzichtig. Het is een wedstrijd, maar niet ten koste van je eigen veiligheid natuurlijk. Je ziet dat de gouden sambafoon wat hoger staat vandaag. Twan die staat beneden. Kijk, en inmiddels zie je ook dat je bij iets van een onderdoorgang, iets van een tunnel moet zijn in de gemeente Gulpen-Wittem. Maar ja, waar dan? Dat is de vraag. Hoeveel tunnels zijn er in Gulpen-Wittem? Kijk, Twan die staat in de kou. Zijn gouden schoenen die zijn inmiddels ook wat wit geworden. Hij heeft geen handschoenen aan, dus ik zou zeggen, kom hem snel verlossen dat hij snel weer de warmte op kan zoeken. Als je dus weet waar die gouden sambafoon staat, kom deze kant op, de gemeente Gulpen-Wittem. Kijk, Twan die kijkt al of er iemand aankomt. Ik kijk heel even met hem mee. Maar ik zie in de verte nog steeds niemand arriveren. Nou, we zijn natuurlijk op verschillende... Jawel, ik zie iemand aankomen rennen, jazeker. Met een blauwe capuchon. We gaan er even naartoe. Er wordt zelfs gehijgd. Wat is je naam? Boris. Boris, jij bent de allereerste hier op locatie. Yes, het woord komt mij net door. Hoe wist je het te vinden? Want het is best wel een onbereikbare plek. Ja, klopt. Maar ik wandel wel vaker hier, want mijn vader komt origineel uit Simpelveld. En ik herkende deze boog toen hij net uitzoomde. Ja. En ik stond al in de buurt. Want waar kom je origineel vandaan? Roermond. Ja. Ik had het de eerste 2 keren ook al geprobeerd. En in echt zat ik helemaal aan de verkeerde kant van de rivier. God. Maar je bent hier dus helemaal naartoe komen rijden vanmorgen voor die gouden sambafoon. Ja, klopt. Ja, ik wou hem echt heel graag hebben. Nou, ik mag je feliciteren, want je bent de allereerste die met €1000 vastelovenstegoed. Ja, dankjewel. Tenminste, als je het codewoord weet te raden, natuurlijk. Want die hebben ze net gezegd, hoe ga ik dat nou vergeten? Nee, ik weet het wel. Scepter. Scepter was het toch? Weet je het heel zeker? Ja, ik weet het zeker. Het was Scepter. Scepter is goed, jij wint €1000 vastelovenstegoed. Yes! Kijk, en dan maakt Twan die koffer voor je open. Yes! Je ziet het staan, hè? €1000 vastelovenstegoed. Wat gaat er nu door je heen? Ja, blij. Blij dat het wel gelukt is vandaag. Oh, ik ben kapot. Het was een bergje op en ik was ook nog uitgegleden daar, dus... Nou, dat hebben we dan gelukkig niet in beeld. Nee, precies. Ja. En wat ga je doen met het geld? Ik denk een heleboel feestvieren in Roermond, op de statie. En misschien wat qua smink en qua smink. Pak nog. Ja, een heel mooi pak kopen. Een mooie bontjas. Ja. Chic pak. Ik zou zeggen, neem hem in ontvangst van Twan. Yes. Hij is helemaal voor jou. Kijk, daar komt hij, de waardecheck. €1000 vastelovenstegoed. Twan, dankjewel. En je ziet hem daarboven staan. Ja. Gaat dat lukken, denk je, om hem zelf te pakken? Jawel. Nou, dan gaan we dat nog even kijken. Of ik nog een keer op mijn gezicht die zelf de gouden sambafoon ook echt zelf ter hand neemt. Hij ligt wel Het is onze cameraman Mitch net ook gelukt om hem daar neer te zetten. Dus probeer heel voorzichtig. Je moet er echt wat voor doen voor die €1000 vastelovenstegoed. Ja, dat zie je wel. Kijk, hij gaat aan de boom hangen. Als dit maar goed gaat. Ja, hoe kom ik daar? Wacht, ik ga zo om.
Het is maar één manier natuurlijk om boven te komen. En voordat je die manier hebt gevonden, dat is nogal een uitdaging. Hij gaat gewoon tussen de takken door, denk ik. Ja, ik ga even kijken of ik die takken... Kijk, maar dit zijn de diehards, hè? De mensen die echt alles ervoor over hebben om deze prijs te winnen. Het klautert tussen de bomen door de sneeuw. En langzaam, maar zeker, gaat hij richting die gouden sambafoon. Want daar gaat het natuurlijk allemaal om. Maar pas op, hè, want hij is ontzettend zwaar, die sambafoon. Ik heb hem straks ook even vast mogen houden. Pas op dat hij niet valt. Kijk, hij heeft hem te pakken. Jazeker. De vierde winnaar, Yes. laten we maar even zien, van de gouden sambafoon. We hebben hem. €1000 vastelovenstegoed. Zo. Is voor jou. Nou, kom lekker naar beneden, zou ik zeggen. Voorzichtig. Ja, precies. Kijk, daar komt hij weer. Nog steeds vol van adrenaline volgens mij, want ja, goed. Om als allereerste hier te zijn. Ik zie trouwens ook, ik kijk heel even om het hoekje. Nee, nog geen andere mensen, dus je bent er wel echt goed en snel bij. Blijf Zo. lekker staan. Ja. Nou, hoe voelt dit nou? Want je hebt hem nu echt in je hand. Ik heb hem in mijn handen, ja. Maar hij is echt zwaar. Ja. Ja, dat had ik niet verwacht. Oh, ja, mooi. Nou, je kunt hem aan Oh, ik iedereen ben laten blij. zien. Laat hem nog even Yes. zien aan iedereen die kijkt via de stream. Dus je bent Kijk de eens meer aan. dan terechte winnaar van die vierde gouden sambafoon. Yes, dankjewel. Zo. Oh. Ik ben wel blij dat ik hem heb gewonnen. Pff, wat een werk. Hij lag wel op een mooie plek, zeg. Hij lag op een hele mooie plek. Ja. Het is... oh. Oh, ik ben er eigenlijk een beetje stil van. Ik ben echt blij dat ik hem heb. Maar je komt hier een heel eind voor rijden en dan weet je natuurlijk niet wat je aan gaat treffen. Ja. Want er kunnen ook al, bij wijze van spreken, 10 mensen voor je zijn. Ja, precies. Ja, maar ik dacht, ik hoorde dat woord. En ik dacht, ja, ik moet gewoon... Want eerst dacht ik, ja, je ziet helemaal niks op dat beeld. En toen zoomde die steeds verder uit. En toen dacht ik, oh, wacht, ik ken deze plek. En toen ben ik een stukje gereden, want ik stond bij Simpelveld in de buurt. En toen ben ik hierheen gerend. Oh, ik ben kapot. Jemig. Nou, ga er lekker van genieten, zou ik Ja, zeggen. ja. Ja, vastgeloven, het kan niet meer Nee, straks. dat sowieso niet. Nee, precies. Ja, dankjewel. Het moet lukken. De gouden sambafoon dus, de vierde winnaar. Ja, van harte gefeliciteerd. En er komen dus nog veel meer sambafoons aan op andere plekken in Limburg. Dus mocht je nu niet gewonnen hebben vandaag, morgen inderdaad een nieuwe ronde en een nieuwe kans voor jou misschien wel. Om er vandoor te gaan met die €1000 vastelovenstegoed.